Goeie jongen. Goeie. Wat ben je hier rondwaan? Koken. En eten. Nou, wij zijn stagiaires van de School of Welzijn. Wij lopen bij stage bij het jongerenwerk in Franeker en de rest van de regio, de Waardhoeken. En dit is een kinderkookles. Is het lekker? Ja. Wat heb je makken? We hebben een broodje hamburger gemaakt met kaas en ui, aardappel. En wat hebben we hier mooi al makken tijdens alle lessen? We hebben een keer pasta gemaakt en pizza, brownies. Wat valt het te gediegen? Ja, De brownies die waren toen verbrand. Wacht even, juf, wat is er gebeurd? nee. Nou, meiden, vertel eens even, wat is er misgegaan dan? Nou, de oven stond te warm. En de brownies waren Maar ja, dat jet ik bij eten sieren, dat ken ik ding misgaan. Ja. En toen stier je helemaal blauw van de regen? Nee. Toen moest meester naar de winkel. Om nieuwe brownies te halen. Vers. Kant en klare. Ja, wie is daar verantwoordelijk voor? Of? Ik heb niet gekookt, hun hebben gekookt. Jij hebt ook nog gesteld. Dus als het al je goed gaan is, dan heeft de master het goed gaan, maar als het misgaan is, dan krijg je hem de schuld. Ja. Nou, een mooie boel is dat. Ja, maar het is goed opgelost en goed gekomen.